Zo'n 350 bedrijven presenteren zich op de Contacta in Goes. Dit jaar de 28e editie met als thema de nieuwe wereld. Ja, en wat die nieuwe wereld nou precies inhoudt en hoe bedrijven die kunnen inzetten, dat gaan we dus vandaag zien. En ik ben er bijna klaar voor. Wat ik probeer te zeggen gaat niet over taxis. Hè. Het punt wat ik probeer te maken is, op het moment dat je als bedrijf zo goed doorhebt hoe je vraag en aanbod beter kunt matchen, hoe je dingen efficiënter kunt maken, is het opeens nog heel erg moeilijk om door te gaan op een manier waarop je altijd gewerkt hebt. Omdat zo'n speler de markt betreedt. Ik denk dat er heel veel onderdelen zijn van ons dagelijks leven die inmiddels heel erg beïnvloed worden door technologie, waar niet iedereen evenveel van weet. En dat is steeds weer een probleem, omdat het een steeds groter onderdeel van ons leven wordt. Ik vond het interessant wat hij zei en je ziet dat de wereld gaat veranderen, denk ik. Dat is aantoonbaar. Zal dat in uw branche ook gaan gebeuren en kunt u zich daarop aanpassen, denkt u? Nou, ik denk niet dat het in mijn branche voor invloed is, want wij doen reiniging. Wij doen schoonmaken en ja, alles wordt nog steeds vies. Wat hij ook verzendt, dat blijft. Wat brengt u hier? Nieuwsgierigheid. Al jaren dacht ik van, nou, ik ga eens naar de Contacta toe. En vanavond na het eten zei ik zal er eens even naartoe rijden. En hoe bevalt het tot nu toe? Ja, goed. Ik sta perplex hoe druk het hier is. Ik sta echt perplex. Ik wist niet wat ik moest verwachten, maar dit overtreft. Dit had u in ieder geval niet verwacht dus? Absoluut niet. Zeker niet voor een Zeeuwse beurs. Maar ik denk dat het goed is om te beseffen dat die Amerikaanse bedrijven, die nu overal in de wereld aan het werk zijn, aan de ene kant iets heel knaps doen, iets heel bijzonders doen, maar tegelijkertijd creëren. De meeste bedrijven zijn gewoon bezig met vandaag de dag en dat is ook heel logisch. Maar af en toe is het best goed om even stil te gaan staan en te bedenken, hoe gaat mijn werk, ik zie nu dit en dit allemaal gebeuren in andere industrie, hoe gaat mijn werkveld veranderen als diezelfde trend zich doorzetten in mijn werkveld. Dus dat heb ik geprobeerd met ze te delen. Ik kom uit de wereld van de creativiteit, styling, make-up artist en dat soort dingen. Dus een hele andere branche. Maar ik ben altijd wel zeer benieuwd naar de digitale wereld, omdat daar heb ik weinig kaas van gegeten. Dus dat vind ik mooi. En hij is voor mij een prototype van een persoon die dicht bij zichzelf staat en vanuit zijn ideeën werkt. En dat is wat mij betreft ook de toekomst voor bedrijven. Ik zit in de automatisering. Ik zeg net tegen deze meneer, ik verkoop gebakken lucht. Dat is echt een nieuwe wereld. Dat heeft alles te maken met de nieuwe wereld, ja? Ja, vind ik wel. Cloud-oplossingen, apps en ja, dat denk ik wel. Wie komt u tegen hier op de beurs? Ja, ondernemers, klanten, sowieso. En ja, gewoon netwerken, daar gaat het mij vandaag om. Ik sta zelf bewust niet op de beurs, omdat ik liever verken en ja, het gesprek aanga. Als je ziet dat in de zorg steeds meer de financiën onder druk staat en dus de zorg aan bed en aan de mensen zelf steeds minder wordt, proberen we met techniek dat op te lossen, zodat mensen toch zelfstandig zoveel mogelijk kunnen blijven leven. Oh, hoi. Je voelt het echt. Wow, dat is echt heel gek. Slim ondernemen. Mensen betrekken bij wat je dagelijks doet en daar ook open in zijn en transparant. Maar zeker ook meer sturen op ja, business intelligence. Hè. Daar gaat het tegenwoordig om. Waar sta ik en waar ga ik heen en hoe kom ik daar? Dit is natuurlijk een game, maar is het ook op andere manieren in te zetten? Stel je voor, je gaat een nieuw huis kopen en je wilt van binnen rondkijken.
dan zou je bijvoorbeeld gewoon een keer rond kunnen kijken in iemands woonkamer. Of gewoon als je een keer in een hotel wil gaan kijken bijvoorbeeld. Dat is maar een van de vele toepassingen. Ik geloof zeker dat er ook in de medische industrie heel veel mogelijkheden voor het apparaat zijn. Het is altijd een mengeling van, het is leuk als je een paar nieuwe contacten opdoet, een paar waardevolle nieuwe contacten. Maar er zit ook altijd grote meerwaarde in het onderhouden van je bestaande contacten. Dat is in ieder geval voor ons het belangrijkste van de beurs.